Milieuvriendelijker tanken, warmte van dauw die naar Hoek gaat en minder energieverbruik. Het was een week vol duurzaam nieuws, maar er gebeurde meer deze week in Zeeland. Het wordt ook wel de epidemie na de epidemie genoemd. Mensen die langdurige klachten overhouden aan hun coronabesmetting. Naar schatting tussen de honderden en duizenden Zeeuwen hebben hiermee te maken. Ze kampen met long-covid of het post-covid-syndroom, waardoor hun levens ingrijpend zijn veranderd. De expert in Nederland als het om post-covid gaat is C-Support. Die organisatie begeleidt patiënten met post-covid in hun dagelijks leven. Maar ook zij weten niet precies hoeveel het er zijn in Zeeland. In Zeeland zijn er op dit moment 179 actieve dossiers bij ons in beeld. Is dat het topje van de ijsberg? Vermoedelijk wel, omdat de aanmeldingen van C-Support is slechts een deel van het aantal besmette mensen die langdurig klachten behouden. Dus ik verwacht zeker dat dat een topje van de ijsberg is, ja. Hoeveel het er zijn weet niemand. Enkele honderden, enkele duizenden. Maar voor veel van hen begint het traject hier bij Revant, waar coronapatiënten revalideren na hun besmetting. Een van hen was Sander Jaap. De eerste periode heb ik natuurlijk bij Revant geweest. Heb ik 8 maanden gerevalideerd. En dan kom je er eigenlijk lieverlee in de tijd achter, in die 2,5 jaar tijd dat ik ziek ben nu, dat je het gewoon mag gaan accepteren. Oké, long covid is er. En wat kan je daar nog mee? En hoe kan je verder groeien? Nu ruim 2,5 jaar later is hij nog altijd niet terug op zijn oude energieniveau. Langer dan een paar minuten stofzuigen gaat nog steeds niet. Toch ziet hij wel verbetering. Dan spreek je met iemand en dan zeg je, ik had nog wel last van mijn longen van het weekend. Hè? Zoals afgelopen weekend, dat was een no-go. Dan gaat mijn lijf zeer doen, mijn longen gaan zeer doen. Dan is het gewoon klaar. Dan denk ik, zie je nou wel, hè? Het is er weer. En dan hoor ik mijn vrouw of vrienden om mij heen. Maar weet je hoe lang dat al geleden is dat je dat tegen mij zei? Het is misschien al 3-4 maanden geleden. Ja, dat is eigenlijk waar ook. En dan denk je op dat moment, je hebt wel mooie stappen gemaakt. En hoeveel van die verbetering is beter leren ermee om te gaan? Het is, denk ik, ik weet eigenlijk wel zeker dat het leren ermee omgaan het grootste antwoord is. En dat is ook het verhaal dat andere Zeeuwse post-covid-patiënten vertellen. Er is verbetering, er is hoop. In sommige gevallen kunnen ze zelfs weer aan het werk. Maar alleen als ze grote aanpassingen doen in hun dagelijks leven. Het is een beeld dat C-Support herkent. Het gros van de patiënten die wij spreken, bemerken we dat er inderdaad veel nodig is om bepaalde activiteiten weer te kunnen ondernemen. Dat er dan inderdaad wel daar het weekprogramma op aangepast moet worden om dat überhaupt mogelijk te maken. Zolang er verbetering in zit, is er hoop. Maar deze Zeeuwse post-covid-patiënten en veel van hun provinciegenoten zijn nog altijd verre van volledig hersteld. En het is nog maar de vraag of dat er ooit nog van komt. In Breda is de rechtszaak gestart tegen de 10 mannen die verdacht worden van grootschalige drugssmokkel in de Vlissingse haven. Tegen de eerste verdachte is een celstraf van 4 jaar geëist. De andere 9 mannen horen komende maandag welke straf er tegen ze geëist wordt. Ze worden verdacht van de grootschalige invoer van verdovende middelen, witwassen en deelname aan een criminele organisatie. De zaak kwam aan het rollen na het hacken van berichten. De verdachten zwijgen voornamelijk, maar in de berichten wordt gesproken over gereedschap, hoe snel de cocaïne de haven uit was en de beloningen van tienduizenden euro's die ze ervoor kregen. Voor de statenverkiezingen van 15 maart staat de Boer-Burgerbeweging er in de peilingen goed voor. En ook over het ledenaantal heeft de partij niet te klagen. Maar van het leegzuigen van andere politieke partijen lijkt geen sprake. Hoewel de partij dat wel als doel stelde bij hun entree in de Zeeuwse politiek. Nee, ik ben hiervoor geen lid geweest van een andere politieke partij. Nee, dit is mijn eerste keer. Dus het is een deep dive, zeg maar. Afscheid genomen van de VVD, omdat er toch wel steeds meer standpunten waren. En waar ik me niet in kon vinden van de VVD. Van een landelijke lokale partij ben ik nooit lid geweest. Dat zou ook niet bij me passen. Dan zou ik het gevoel hebben dat ik te veel in een hokje zou moeten zitten. Waarom nu dan wel? Omdat dit een club is die heel veel ruimte laat. Meneer Kwaak, voormalig lid van het CDA. Waarom nu BBB? Caroline doet het prima, vind ik, in de Tweede Kamer.
kan een begrijpelijke taal spreken, duidelijke taal. Ze draaien niet rond de pot. En dan heb ik gemist met het CDA. Dat was bij de VVD. Dat was ook een beetje van huis uit. Dus daar ben ik een beetje met de paplepel groot geworden. En waarom die partij verlaten? Nou, ik had eigenlijk weinig vertrouwen in het beleid aan het begin van deze eeuw. En daar heb ik achteraf gelijk in gekregen. Leegtrekken van andere partijen is niet de bedoeling. Want dat is echt aan de mensen zelf of ze zich thuis voelen bij de BBB. Ja, kijk, als mensen... Was dat het enthousiasme misschien aan het begin? Ja, natuurlijk. Je zegt wel eens iets waar je later van denkt, dat had ik misschien beter iets anders moeten verwoorden. Nou, dit is er dan wel zo eentje. Overigens zegt dat ledenaantal van 400 niets over de uitslag op 15 maart... volgens politiek verslaggever Heiko Strietman. Nee, niet 1 op 1. Want als je kijkt naar 4 jaar geleden, toen hebben 171.000 Zeeuwen gestemd. Nou, alle partijen in Provinciale Staten zouden willen dat je die kunt verdelen over alle partijen als leden. Dus dat niet. Maar als je nou kijkt naar die 400 leden die BBB heeft weten te mobiliseren binnen een jaar tijd. En je zet dat af tegen bijvoorbeeld een partij als het CDA, dat hier al jaren aanwezig is, onder de 1000 leden heeft. En een partij als 50PLUS, die sinds 2015 in Provinciale Staten zit en nog maar 150 tot 200 leden heeft, ja, dan zegt dat wel iets. Klanten van energiebedrijf Delta hebben vorig jaar 25% minder gas en 18% minder stroom gebruikt. Het weer en de sterk gestegen prijzen zijn daarvan de oorzaak. Mensen zijn met z'n allen aan het besparen geslagen. En dat merken ze niet alleen bij de energiebedrijven. De gemiddelde temperatuur in woningen in Zeeland is gedaald. Normaal gesproken op 20 overdag. En nu staat hij op 18. Meestal op 20, 21. En nu? Op 18. Dus we hebben nou dikkere sokken. En een warme vrouw, dus ik red het wel, denk ik zo. Het gasverbruik fluctueert ieder jaar als gevolg van een eventuele zachtere of strengere winter. Maar 25% minder verbruik. Dat soort getallen hebben ze bij Delta nog nooit eerder gezien. Uit een analyse van het energiebedrijf blijkt dat de helft van die 25% te maken heeft met weersinvloeden. En de andere helft heeft te maken met de hogere energieprijzen als gevolg van de oorlog in Oekraïne. Wat verder opvalt is dat de daling in gas- en stroomverbruik niet gelijk opgaat. Het is ook met name opvallend voor gas. Want voor stroom zien we eigenlijk al langer dat de hoeveelheid stroom die we leveren jaar op jaar daalt. We zien al langer dat steeds meer mensen zonnepanelen leggen. En daardoor wordt er een groter gedeelte van het verbruik zelf opgewekt. En hoeven wij minder te leveren aan de klant. Ja, we houden wel een beetje rekening met de energierekeningen op het ogenblik. Ja, u zegt een beetje? Ja, een beetje. De verwarming ietsje eerder uit, hè, dat uurtje eerder uit. Douchtijden een beetje verkorten. Nou, ik hou de lampen een beetje laag. Ik heb wat zonnepanelen geplaatst in het begin van het jaar. Nou, ik probeer het wel, ja. En dan zat ik met een bodywarmer aan, maar ik kreeg 's nachts wel blaasontsteking in mijn bed. Dus ik maak het nu toch wat warmer. Je hebt bijvoorbeeld hier boven de kozijnen heb je latijen liggen en daarachter is waarschijnlijk de isolatie niet goed aangebracht. Dat mensen druk bezig zijn met energiebesparen merkt ook Jan Kaan. Hij maakt thermografische beelden van huizen, zodat bijvoorbeeld in 1 oogopslag duidelijk is of het huis nog wel goed is geïsoleerd. En daar is veel meer vraag naar dan in voorgaande jaren. Ja, 100%. Het is een verdubbeling ongeveer. Nou, wat je voorheen zag, dus zeg maar 21, 20, dat het mensen zijn die zo'n warmtescan aanvragen, die zijn wat meer bewust van het milieu. En nu zie je toch echt dat het economische ook en het financiële mee gaan spelen. Omdat warmtebeelden niet bij alle weersomstandigheden kunnen worden gemaakt, is er inmiddels een lange wachtlijst. De weken zijn eigenlijk iets te kort. ja. Maar goed, dat is dan zo. Sinds januari is het prijsplafond van kracht. Maar of dat invloed gaat hebben op het energieverbruik is voor nu nog koffiedik kijken. Ook in 2023 verwachten we dat mensen zonnepanelen leggen of het huis gaan isoleren. Dus ja, we verwachten dat de daling doorzet. Maar we kunnen nu nog niet zeggen wat voor invloed het prijsplafond daarop gaat hebben. De energieprijzen op de wereldmarkt mogen dan misschien wel weer aan het stabiliseren en in sommige gevallen zelfs alweer aan het dalen zijn. Het zal nog wel een tijdje duren voordat wij daar iets van gaan merken op onze energierekening. Delta durft dan ook nog geen voorspellingen te doen wanneer we weer een langetermijncontract kunnen afsluiten bij het bedrijf. Scharendijke krijgt volgende week een standbeeld van de hond Bles.
De hond redde in de dagen na de watersnoodramp tientallen koeien en kalveren en bracht ze naar een veilige dijk in de buurt. Het was een zeer charmant hondje. En hij is gekomen bij familie De Jonge als puppy. En kwam die bij ons ook thuis, want wij woonden schuin tegenover de familie De Jonge. En kwam die met de dochter van De Jonge kwam die mee en het beestje liep gewoon heen en weer. Het was een spring in het veld. Het is niet het karakter wat Bles nu een standbeeld oplevert, maar het redden van tientallen koeien die zelf niet uit de stal wilden komen. Dus werd de hulp van boerderijhond Bles ingeroepen, die op zijn eigen manier de dieren naar buiten dirigeerde. Blaffen en in de poten bijten en dat beest zien, dat is gewoon een drijvershond. Die kon dat spul gewoon bij elkaar houden en ja, daar ben ze op de duur, elke uur geduurd, ben ze aan de dijk gekomen. Als deze reddingspoging er niet was geweest, hadden die koeien het dan overleefd? Nou, ze het niet overleefd. Voor de reddingsactie is een hoge Amerikaanse onderscheiding uitgereikt en komt koningin Juliana de hond bezoeken. En zelf moet Bles het doen met... Ik geloof van een worst of zo, ik weet het ook niet precies, maar zoiets wel. En dat er nu een standbeeld komt is vooral mooi. Dat is op Scharendijk gebeurd en alle mensen, de oudere garde, die kenden allemaal het hondje, want zoveel honden had je vroeger helemaal niet op dorp. Er zijn vorig jaar ruim 4400 mensen overleden in Zeeland. Dat zijn er 340 meer dan het Centraal Bureau voor de Statistiek had voorspeld. Of het een gevolg is van corona is nog niet duidelijk. Het jaar daarvoor, in 2021, was er in Zeeland nog meer oversterfte. Dus er zit wel een daling in de sterftecijfers. Een Zeeuwse primeur in Rilland. Donderdag opende daar de eerste Clean Energy Hub van de provincie. Een ingewikkelde Engelse term voor iets wat eigenlijk heel simpel is. Een tankstation waar je op meerdere manieren milieuvriendelijker kan tanken. Dit ziet er op het eerste gezicht uit als een gewoon tankstation. Maar toch zijn de pompen erachter bijzonder. Het is het eerste Clean Energy Hub van Zeeland. Simpel gezegd het eerste openbare centrum om schoon te kunnen tanken. Ook omdat je dat als bedrijf wilt, maar ook zeker omdat we dat gewoon zelf willen. Dat is ook waar we met z'n allen naartoe gaan. Dat we toch steeds zuiniger zijn op onze omgeving. Dat is de snelste laadpaal van Zeeland. Het is 300 kW en dat gaat heel erg snel. Het verschilt wel per auto wat je natuurlijk aan kan. De een kan meer aan dan de andere auto. Maar dit is inderdaad de snelste laadpaal. De stroom is groene stroom, wordt geleverd via zeewind en het wordt opgewekt met de windmolens die hier in Rilland staan. Er zijn nog niet veel auto's die met 300 kilowatt kunnen laden, maar dat gaat in de nabije toekomst veranderen. Je ziet nu wel een range tussen auto's die 40 kilowatt aankunnen en ook wel auto's die al richting de 300 aankunnen. Dus daar zit wel een groot verschil in, maar je ziet wel dat de accu's steeds beter worden en dat de auto's ook steeds meer aankunnen. De pomp ernaast is iets heel aparts. Hier kan HVO 100 getankt worden. Diesel, maar dan gemaakt van plantaardige oliën en geproduceerd uit afval. Zoals bijvoorbeeld afgewerkt frituurvet. Het heeft nagenoeg geen CO2-uitstoot. Het wordt getankt door zowel auto's als vrachtwagens. En als je denkt, morgen wil ik dit gaan tanken, kun je er ook gewoon gelijk mee aan de slag. Het heeft geen consequenties voor de tank. Het ruikt niet. Het heeft heel veel voordelen, maar ja, er is natuurlijk veel minder van beschikbaar als van fossiele dieselolie. En daar zal het probleem zitten, dat je het niet voor iedereen beschikbaar hebt. Tientallen mensen willen meewerken aan DNA-onderzoek om slachtoffers van de watersnoodramp te identificeren, zegt de politie. 105 slachtoffers van de ramp staan nog steeds genoteerd als vermist en tientallen slachtoffers zijn naamloos begraven. In een podcast van de PZC deed de politie een oproep om DNA af te staan, maar dat er zoveel respons op zou komen werd niet voorzien. Volgens de politie zorgt het voor veel extra werk en duurt het nog een hele tijd voordat de resultaten bekend zijn. In de zoektocht naar manieren om de samenleving verder te verduurzamen kan ook de industrie een belangrijke rol spelen. Met dat in gedachten start in Hoek een pilot waarin voor het eerst in Nederland een compleet dorp wordt verwarmd met de restwarmte van een fabriek, namelijk die van Dow. Als genoeg inwoners meedoen, moet het over 3 jaar gerealiseerd zijn. Dit is de fabriek van Dow bij Terneuzen en hier achter mij ligt al het dorp Hoek. Een hele kleine afstand dus en dat is voor dit restwarmteproject heel belangrijk.
Want Hoek gaat dus water gebruiken dat wordt verwarmd in de fabriek en met ondergrondse leidingen naar het dorp loopt. Dat verwarmen gaat zo. Koud koelwater stroomt door een afgesloten waterleidingssysteem langs warme procesonderdelen van Douw. De hitte wordt door de wand van de koelwaterleiding overgedragen op het water. En dat zuivere, verwarmde water wordt opgeslagen in een tank en komt vervolgens uit de kranen in Hoek. Nu profiteren we een keer ervan dat we dicht bij grote industrie zitten. Zegt Leo de Pre, lid van de vereniging Restwarmtenet Hoek en dus een groot voorstander van dit project. Al hangt er een flink prijskaartje aan. De eerste begrotingen zijn nu binnen en voor Hoek praten we van een bedrag van 36 miljoen. Dat is nog exclusief subsidies, maar goed, subsidies eerst zien en dan geloven. Dus met die 36 miljoen over, ja, wat pak een beetje 50 jaar of zo, dan schijnt het toch wel haalbaar te zijn. Maar dan moeten wel minstens 800 van de in totaal bijna 1400 huishoudens in Hoek meedoen. Ruim 400 zijn er inmiddels aangesloten, maar die gaan er de komende jaren ook hinder van ondervinden. Alle straten en heel Hoek moeten open en dan komt het water. Dat komt natuurlijk van Douw heen en terug. En dan krijg je bij de woning aftakkingen. Afhankelijk waar nu de cv-ketel hangt, moeten daar de leidingen naartoe. De Pre werkte zelf 37 jaar bij Douw en dat speelt mee in zijn enthousiasme over dit project. Toen ik begon, dan vloog er ook heel veel warmte naar buiten. En ja, toen kon je het nog niet ergens naartoe krijgen. Toen waren de prijzen nog zo laag. Maar dat is nu allemaal veranderd. De prijzen, weten we allemaal, zijn stukken hoger. Dus nu wordt dat interessanter. En ja, dat zal misschien toch wel interessanter blijven. De restwarmte die nodig is om Hoek te verwarmen is slechts een fractie van wat Douw Benelux produceert. Daarom zal er na het project in Hoek ook naar andere plaatsen in de gemeente Terneuzen worden gekeken. En de Pre denkt dat er ook boven de Westerschelde kansen liggen. Ook in het Sloeggebied is natuurlijk grote industrie en daar is ook restwarmte aanwezig. Dus hopelijk kunnen die meeliften. Het is natuurlijk wel zo dat de afstanden daar een stuk groter zijn dan Douw Hoek. Ja, en vanaf Douw onder de Westerschelde door, dat is geen optie. Nee, dat is wel een hele dure boring. Dan hebben we bijna een tweede tunnel. In de komende maanden moet het restwarmtenet Hoek ervoor zorgen dat de inwoners van het dorp enthousiast worden. En lukt dat, dan kan begin 2026 heel Hoek verwarmd worden op de restwarmte van Douw. De eerste islamitische basisschool in Zeeland komt in het bestaande schoolgebouw De Combinatie in Vlissingen. De gemeente vindt dat de beste plek voor de school die ICRA gaat heten. De Combinatie, daar is ruimte, het is relatief simpel aan te passen. Schoolnabijheid, de islamitische gemeenschap in Vlissingen woont vooral in het middengebied, dat de best passende locatie was. Er wordt al 4 jaar gepraat over een islamitische school in Zeeland. De Vlissingse gemeenteraad hield dat tegen, maar het Rijk bepaalt tegenwoordig of zo'n school er moet komen. De gemeente wijst dan de locatie aan. De 3 scholen die nu al in het gebouw zitten, zijn niet blij met de komst van ICRA. Er zou dan een nieuwe school bijkomen waar nog geen minuut onderwijs is gerealiseerd. In een schoolgebouw waar vervolgens kinderen zullen worden ingeschreven die al onderwijs krijgen in de combinatie. Dus dat betekent dat de andere scholen gaan teruglopen in het aantal leerlingen. Bang voor concurrentie dus. Er komt nog een overleg met de scholen, maar uiteindelijk beslist de gemeente. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.